Hallo allemaal, dit is alweer het 18e journaaltje. Op weg naar de 11e van de 11e met vastelavondskriebels en me. Op naar de vastelavond. Milestone komt met Clara Zoerbier, die gaat dansen en walsen. Limbo Express viert feest met Tadara. Marcus heeft een cadeautje en Dom en Durl gaat ook vieren. Wij hier nog muziek van Monique en Jean, VRG Gaas en natuurlijk de jarige. Paul Welen. Ik hou het bij jou, oh bent weer in de slaap, doe eens toe. Als het met zijn verglas te steken, hoe moet ik me dan die verspreken? Ja, wie dat dan nu goed, ja wie dat dan nu goed. Gestongen op de kerkhof bij een stralend blauw lood. Clara Zoerbier. Hallo, een met het Clara Zoerbier was, geboren Prumpeler. Het Clara is toen het Clara dat je dansen. Het Clara danst er hiphop en huidig met haar kop. Het Clara is toen het Clara dat je springen. Het Clara die er breakie dance en vangt aan te dansen. Clara is dan het Clara dat je dansen. Het Clara die er laatste schreien danst op de high. Het Clara is voor mij het Clara dat je springen. Het Clara die er streetie dance en vangt aan te dansen. Limbo Express. Hukke erover, der hoefste niet te roepen. Er schreef ook niks op, der weet wel wat de wils. Er schneurt door volle zalen, wat kent hij man toch lopen? Daar blijft weer vol en altijd extra pils. Pas erop, personeel, maak plaats, ik kom eraan. Pas erop, personeel, nu maak toch snel die baan. Marcus. Ik veils met de grote trom midden in mijn leven. Ik had ze een hoop gepaald, ik koos geen taboe. Vertroks met de noorderzon en bes weggebleven. Ik hoop dat ik niet verdwaal in mijn eigen hoes. Ik bes mijn schoenste gedoken, waar de surprise bestiet. Niet bij de zegeltjes gratis, wel met een streekje vermiet. Dom en Durl. Kiks toe, doe domme en dulle wat best toe. Doe domme en dulle wat max toe. Doe domme en dulle wat 6 toe. Hoe kiks toe, wat max toe. Doe domme en dulle, doe domme en dulle, doe domme en dulle wat 6 toe. Wij zingen met, allemaal maken met. Met de hingen je doet, is nog lang niet je doet. Wij zingen met, allemaal maken met. Met de hingen je doet, is nog lang niet je doet. Voor springen ben je nee. Voor knieën ben je nee. Voor knieën ben het jeet.
Monique en Jean. Sommige lui, ja, die geven totaal niks een carnaval. Sommige lui, ja, die ziet je ook niet op een kermisbal. Maar dat maakt mich niks uit, ik kan zo geer op stap, ik wil doen. Ja, weer maken plezier, want we leven toch maar een keer. Weer hebben krieg ons weer in de maag, veulen is groot vandaag, hartstikke idee. Weer gewoon vandaag weer eens lekker dood, zakken weer onderhoed, al dat day. Weer gewoon van links en naar rechts, dan naar verren en terug, ja weer veulen is groot. Lekker zwijen en zwieren, dat zit dus gewoon in het bloed. Vergeven gaas met Lutsmi Soepen. Mijn was erop springen, dus waar maak je terug? Ik vond dat nog zo, ganz über de brug. Ich bin mir gewöhnlich nicht dran, alleen door den Drang. Mich helpt jede bij als ik begin. Ik vond Lutsmi Soepen. Knuppelen met een banaan. Silas geen citroenen en ook geen meloenen. In appelsien zit er veel vitamine. Je kunt van alles gaan krijgen, van tomaten en viegen. Dat is mijn buurvrouw Diaan, die wil alleen maar banaan. Hey, ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Hey, ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Erop en erover. Chappie ciao. Op de keukentafel, daar lag een briefje. Chattie ciao, chattie ciao, chattie ciao, ciao, ciao. En op dat briefje, daar sting geschreven: ik ben er weg, hou niet meer van jou. La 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 la, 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 la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Hier wordt verloren, ik kost net slapen. Chattie ciao, chattie ciao, chattie ciao, ciao, ciao. Doe het beste, ik ben gelopen. Bij de streek en de aard was mooi. Dagen en nachten ging Franco stappen. Chattie ciao, chattie ciao, chattie ciao, ciao, ciao. Met zijn vrolijk, flink op de lappen. Ja, deze jong, des door de show. Erik Trots met Mana Mana. Ik geef je goud en nog meer dingen. En als je het me vraagt zal ik voor je zingen. 1 miljoen geef ik voor een zoen. Alles wat ik met je wil is boem, boem, boem. Ik neem je mee over land en zee. Wat je ook maar wilt, wij met z'n twee. Kom maar aan mijn zij, nog wat korter bij. Doe de mana, mana, mana met mij. Jij en ik zo met z'n twee. Doe maar met me mee. Laat je gaan, kom blijf niet staan. Oh jij bent echt oké. Ik geef je dit, ik geef je dat. Ik geef je alles wat je nog niet had. Ik kom bij jou en jij bij mij. Doe de mana, mana, mana met mij.
van steun is met Maastricht die bis het einde. Maastricht die bis het einde, een stad vol pracht en praal. Het pronkstuk van het zuiden, een eindeloos verhaal. Maastricht die bis het einde, Maastricht die spannendste kroon. Je hebt mijn hart al dicht verloren, best zo schoon. Dus liefste vrouw en het friedhof, de Merits in Savans. Dus eigen MVV'ke, terrasjes langs de Maas. Een stad zo chic en schoon, hoe ik alles voor wil doen. Een stad om van te houden, hoe ik zo geren woon. Franske met mijn hart dat brandt. Ik kom deze naar goed, ik wil weer eens dansen gaan. Dansen gaan. Het hart aan hart gevoel, heb ik dat nu maar eerder gedaan. Eerder gedaan. Dan speelt daar als lied, we dansen daar tot morgen vroeg. Morgen vroeg. Want heen vis komt weer nog niet, zo maakt we twee van Spas een deug. Spas een deug. Want die turquoise gekleurde ogen, die hebben mij nog nooit bedrogen. Ik voor mij, Louis, met koning zo wie. Wie nacht dat brandt, en zich dich zie, nu zag waarom dat toch met ons twee. Wie nacht dat brandt, für dich alleen. Ich en die anderen zwei mit das Säckerlied. Es war am letzten Samstag, ich wollte nicht alleine sein. Drum lud ich meine Freunde auf meiner Party ein. Der DJ kam und baute seine super Anlage auf. Doch als er loslegen wollte, fiel eines allen auf. Und jeder rief: Steck, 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 steck ihn rein. Steck den Stecker rein. Steck, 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 steck ihn rein. Steck den Stecker rein. Willst du mal Party machen? Es mal so richtig krachen lassen. Gehört der Stecker in die Dose, drum steck den Stecker rein. Steck ihn in die Dose. Ronaise met de hemel op aarde. Ik ben niemand, niks is wat het lijkt, helemaal niemand. Als geen in naar mij kijkt, dan ben ik iemand. Doe man de groeten. Die ik niet wil zien. Willy, Iemand als ze niet doen. hopeloos alleen, ik blijf hopen. Straks gewet maar nooit, brukt alles open. Zegt meneer Pastoor, is dit er ook? Liefste misschien ook, hemel op aarde. We gaan van Christus. Daar ruik ik weer de zin die ik bewaar. Foto in een zachte kleur, tel de dagen. Mijn dromen elke nacht, de hemel op aarde, in boven ons wacht. Stop, je bent op televisie. Oh, dat is goed. De oven lieg over het veld, brengt de regen. Eerder als voorspeld de volle wolken. Als het koele laken vel, hemel op aarde. Freek is goed. En Freekjes van Roy van richting Roy. Vriendop, rockzeggers, Uli en de zoekgeloof zingen. Eén keer per jaar gaan alle remmen los. Ik ben nog flink gelaaien, want de jacht die is begros. Even geen gemekker en de vrouw is lekker los. Dan mogen ik geen nog kieken, geef mijn ogen grote kos. Ik zin zo links,
Ik zie ze rechts. De ene heeft een bochel en de andere die loopt recht. Ik zie ze links. Ik zie ze rechts. Ik kies er geen genoeg van, ik ben knettergek. Van Fruikes. Fruikes. Stop. En door. Fruikes. Stop. Roy Dizzy, Rian Pasmans, Patrick Mordan, Ron Gillissen, Johnny Memphis, Jordi Swellens, Jos van Zichum, Judy van Dijk, Jean van Monique, Haibode, Gino Fay, Arno Hameliers, Luke Clermont, Spike Lasso, Limbo Erwin, Patrick Morris, Norbert Meijer, Patrick Brochet, Kai Duits, Johnny van Jaan. De tot de 16 volgers op Facebook 102 geworden, Marleen Rutte, W3 Twin en Nikkepot kregen Michel. Allemaal proficiaals. Dus netjes muziekjes en filmpjes opschikken alsjeblieft. Je schikt het naar paparazzi@gmail.com en het wordt verwerkt in het journaaltje. Op naar december. Volg me ook via Twitter of Facebook.